Het liep het nou op een jouwer misschien meer op een fabriekje dan op een echte bakkerij. Molkwadderkoeken rolt het van joet af van de baan. Maar dags bloot het gewoon molkwadderkoeken. Jazeker. We hebben de restautuur meegenomen. Dus de jongens zijn mee en bakmateriaal is mee. Dus het is nog exact dezelfde koek als uit Molkwar. Nog net alles draait op deze eerste productiedag kreks als het mat. Doe je anders nooit. De koekenbakkers mat ik nog wat wennen. We moeten nog veel zoeken naar materiaal. En hoe gaan we het doen, de routing. Maar goed, het lukt. De eerste koek is uit de oven, dus dat is perfect gelukt. De vorige bakkerij wie te Liets. Hier komen de koeken een stuk vlugger uit de oven en kunnen dus volle meer produceren worden. Dat betekent dat deze koeken haast mogelijk oer de Frieske grens verkocht worden. Ik heb vorige week dus een vraag gekregen van de Deen supermarkt in Noord-Holland. Dus de eerste afspraak loopt en daar gaan we zeker koek verkopen. En of de koeken nou hier maken wordt of in de bakkerij in Molkwar, hij proot hetzelfde. Maak het? Lekker. Mooi.